welkom bij deze video. Ik ben Yvonne Pecht van GroteBeer.net en in deze video geef ik je 5 manieren om te mediteren. Meditatie heeft heel veel positieve effecten. Het helpt je om te ontspannen en dat heeft een positief effect op angstklachten, stress. Het verlaagt een hoge bloeddruk, het verbetert je weerstand en het helpt je om beter te slapen. Het is wetenschappelijk bewezen dat meditatie helpt om depressie en chronische pijn te verlichten. En daarnaast helpt meditatie om dichter bij jezelf te komen en om beter in balans te komen. Misschien heb je wel eens in het verleden geprobeerd te mediteren en dacht je, nou, het is niks voor mij. Daarom geef ik je 5 manieren om te mediteren. Dan kun je een andere manier proberen om te kijken of dat misschien beter bij je past. En dan beginnen we met nummer 1. De stilte meditatie. De stilte meditatie is mijn persoonlijke favoriet. En bij de stilte meditatie probeer je je hoofd tot rust te brengen. Dus stil te maken. Nou, dat lukt niet, want je gedachten blijven maar doorgaan. Het is ook niet de bedoeling dat het lukt. Het is de bedoeling dat je probeert te focussen. Ik probeer zelf altijd mijn aandacht te houden op mijn derde oog. Dus dat is dit punt. En als er gedachten zijn die me afleiden, dan breng ik elke keer rustig mijn aandacht weer terug naar mijn derde oog. Ga ook niet op jezelf mopperen van, oh, nou ben ik weer afgeleid en het kan het niet en het lukt niet. Gewoon elke keer, oh ja, mijn aandacht is weer afgeleid. Ik breng het weer terug naar mijn derde oog. Als het al 1 tel lukt, heb je al heel veel gewonnen. En hoe vaker je het doet, hoe beter het gaat. Al zijn er altijd dagen bij dat het minder goed lukt. En het zal je ook echt niet lukken om, waarschijnlijk, mij lukt het in ieder geval niet om 15 minuten lang mijn hoofd stil te hebben. Maar soms lukt het wel om een half minuut of een minuut mijn hoofd stil te krijgen. En dat is een heel fijn gevoel. De stilte meditatie kan vooral voor beginners best uitdagend zijn. Dan kun je misschien beter beginnen met een iets toegankelijkere manier van mediteren. En dan komen we bij nummer 2. De geleide meditatie. Een geleide meditatie houdt in dat iemand een verhaal vertelt. En in gedachten volg je dat en doe je wat er verteld wordt. Geleide meditatie is heel fijn. Vaak zijn ze gericht op een bepaald doel. Ik heb zelf bijvoorbeeld een aantal geleide meditaties op YouTube staan voor het in balans brengen van de chakra's. Misschien vind je dat een fijne manier van mediteren. Je komt er ook heel fijn door tot rust. Dus ik zou zeggen, probeer het eens. Probeer ook verschillende. Misschien spreekt de ene je niet zo aan en de andere wel. Dat is ook belangrijk bij het leren mediteren. Kijk wat bij jou past, kijk wat bij jou aansluit, kijk wat fijn voelt voor jou, wat voor jou werkt. Komen we bij de volgende meditatie, nummer 3. Dat is een meditatie waarbij je telt. Je telt je ademhaling, dus elke ademhaling is 1 tel. Je telt tot 10, je telt tot 100, net wat je zelf het fijnste vindt. Je kunt hierbij een rustgevend muziekje op de achtergrond zetten als je dat fijn vindt. Hoeft niet, je kunt ook gewoon in stilte mediteren wat jij zelf het fijnste vindt. Komen we aan bij nummer 4. Dat is de ademhalingsmeditatie. Het lijkt een beetje op de telmeditatie, maar dan tel je niet. Je let gewoon op je ademhaling. Je richt je aandacht op je ademhaling. Je hoeft je ademhaling niet aan te passen. Gewoon luisteren naar je ademhaling. Voelen je ademhaling. Zolang als jij dat fijn vindt. En dan tenslotte nummer 5. Als je nou denkt, het is allemaal leuk en aardig, maar ik ben niet zo'n stilzitter, dus ik vind mediteren heel lastig, kun je ook een bewegingsmeditatie doen. Bewegingsmeditatie, je gaat ergens staan waar je de ruimte hebt, je doet je ogen dicht en je begint langzaam rustig te bewegen. Dat kan zijn met je handen, met je hoofd, met je voeten, met je benen, net wat je zelf fijn vindt. Je kunt bewegingen klein houden, je kunt wat ruimere bewegingen net maken. Je kunt klein beginnen en uitbreiden, net wat je zelf fijn vindt. Je kunt een timer zetten of gewoon zo lang als het fijn voelt voor jou. Dat waren de 5 manieren om te mediteren. Er zijn een paar dingen die je in gedachten kunt houden als je gaat mediteren. Maak mediteren niet te spannend. Je hoeft niet in lotushouding op een meditatiekussentje te zitten. Je ga gewoon lekker zitten zoals je zelf fijn vindt. Of ga liggen, mag ook. Als je snel in slaap valt, zou ik blijven zitten. Want slaap is ook fijn, maar het is geen mediteren.
Je hoeft niet een uur lang of een halve dag te mediteren. Je kunt beter beginnen met 1 minuut als dat haalbaar is voor jou. En het gaandeweg opbouwen. Dan een uur gaan zitten en na 1 dag afhaken omdat het gewoon te veel is. Probeer uiteindelijk op te bouwen naar 15, 20 minuten. Want daar heb je wel het meeste profijt van. Maar doe het rustig aan, bouw het rustig op. Als je merkt van, oh, dit wordt echt te lang, doe even een stapje terug. Dat is niet erg. Het gaat erom dat je probeert elke dag vol te houden. Dat is belangrijker dan dat je het heel lang doet. Verder hoeft mediteren niet te lukken. Zorg dat je niet te hoge verwachtingen hebt. Van, oh, dan ga ik mediteren en nou valt alles op zijn plek en ben ik de hele dag zen. Ga gewoon elke dag zitten om te mediteren. Kijk wat de effecten zijn. Kijk ook pas na een maand of zo elke dag mediteren. Want dan zie je het effect in plaats van na 3 dagen. Misschien merk je dan wel verschil, dat kan. Maar leg de verwachtingen niet te hoog. Want dan ben je eerder teleurgesteld en eerder geneigd om te stoppen. En dat zou jammer zijn. Het belangrijkste als je gaat mediteren, probeer het vol te houden. Want oefening baart kunst. In het begin kan het lastig zijn. Dat is met alle nieuwe dingen, denk ik. Hoe vaker je mediteert, hoe meer je ervan merkt. Het heeft echt een cumulatief effect, dus het bouwt op. Dus als je echt elke dag mediteert, merk je daar het meeste van. Misschien is het makkelijk om een vaste tijd en plek te hebben om te mediteren. Dat je het echt inbouwt in je dag. Want anders is het zo avond en dan heb je nog niet gemediteerd. En als je er tijd voor reserveert, dan komt het er ook van. Het kan zijn als je gaat mediteren dat je dan merkt, ik voel me onrustig. Het kan een weerstand zijn om tot rust te komen, om bij jezelf te komen. Je kan heel onrustig worden, je kan overal jeuk krijgen, je kan saboterende gedachten krijgen van dit is stom en ik kan beter mijn tijd ergens anders aan besteden. Maar het is een investering in jezelf en dat ben je waard. Dus probeer door die weerstand heen te gaan. Probeer ook als je merkt dat je onrustig wordt, kijken waar die onrust vandaan komt. Heb je misschien het gevoel dat je beter iets nuttigs kan doen? Heb je het gevoel dat je die tijd niet waard bent? Probeer te achterhalen waar het vandaan komt, want dan kun je er wat mee. En tenslotte, als je nou een dag niet gemediteerd hebt, of een week, of een maand, misschien wel een jaar, maakt niet uit. Begin gewoon weer. Het is niet zo dat je dan alles weer kwijt bent of helemaal opnieuw moet beginnen. Elke dag dat je mediteert is meegenomen. Dus lukt het een dag niet, morgen is er weer een dag. Oké, dat was alles. Ik hoop dat dit helpt voor jou om een manier te vinden om te mediteren die bij je past en die je vol kunt houden. Mocht je nog vragen hebben of opmerkingen, laat een reactie achter onder deze video. Als je deze video een like geeft, kun je er altijd bij terugkomen als je daar behoefte aan hebt. Misschien vind je het leuk om je te abonneren op mijn kanaal, dan mis je nooit de nieuwste video's. En kijk ook zeker even op mijn website www.grotebeer.net voor nog meer interessante informatie. Fijne dag!